Basisonderwijs nieuwe stijl. Maatwerk per kind en les in de buitenlucht, ook in de winter. Ik vind het echt fantastisch. Je bent veel buiten en dat is wel fijn. Ik vind dat elke school in Nederland dat zo moet, veel buiten. En verder in deze Zeeland nu. Actie in meer Zeeuwse gemeenten. En verwarring rond nieuwe woonwijken. Goedenavond. Elk kind klassikaal lesgeven is niet meer van deze tijd. Je kan beter per kind zoveel mogelijk een eigen programma aanbieden en zoveel mogelijk buiten lesgeven. Daar hebben ze de afgelopen 3 jaar ervaring mee opgedaan op basisschool De Kreken in Westdorpen. Het project heet Leren anders organiseren, kortweg LAO. Daar kan straks ook de rest van het Zeeuwse onderwijs van profiteren, zegt de directeur van De Kreken. Als je aan het eind van een stukje een korte klank hoort, dan ga je met 2 medeklinkers door. Bijvoorbeeld kikker, kikker. Groep 5-6 van basisschool De Kreken krijgt uitleg over spelling in de klas. En daarna gaan de leerlingen naar buiten om verder te leren. Bewegen, frisse lucht en verder met spelling dus. Hebben we nu iedereen? Ik vind het echt fantastisch. Fantastisch zelfs. Ja, je bent veel buiten en dat is wel fijn. Ik vind dat elke school in Nederland dat zo moet, veel buiten. Vind ik superleuk. Wat vind je er leuk aan? Je hebt een frisse luchtje en je kan allemaal leuke dingetjes doen. En ook de juf merkt wel degelijk verschil. De kinderen zijn echt veel meer betrokken. Dat is echt de grootste win. Hoe merkt u dat? Ja, ze zijn altijd enthousiast, ze zijn altijd actief. Je hebt het net denk ik ook wel kunnen zien. Ze zijn super enthousiast. Ja, verslaggever Marieke Kerklaan, ja, we zien enthousiaste kinderen, maar leren ze ook beter? Ja, dat is misschien nog een beetje te vroeg om dat te kunnen zeggen. Maar inderdaad, het enthousiasme en de betrokkenheid spat er wel van af. En ik kan me zo voorstellen, als je dus enthousiaste en betrokken kinderen hebt, dat dan de stof ook beter beklijft. Nou, een onderdeel is inderdaad dat buitenspelen. Maar een ander belangrijk onderdeel is ook maatwerk. Dus extra uitdagingen voor kinderen die dat nodig hebben. Of juist extra begeleiding voor kinderen die dat nodig hebben. En dat gebeurt op het leerplein. Wat zie je, Aisha? Ramen. Een heleboel ramen. Zij hebben een buitenlandse achtergrond, dus voor hun is het heel belangrijk dat ze gewoon nog wat extra de Nederlandse taal leren beheersen. Dus aan de hand van, inderdaad, zoals jullie net hebben gezien, heel uitbundig het boek bespreken. Hopen we hun woordenschat te kunnen vergroten. Ja. Zeg het maar. De spinnenweb. Ja, weer al die spinnenwebben, die stonden op de vorige pagina's ook al. Aisha? Een leerplein, zoveel mogelijk naar buiten, kortom meer maatwerk. Maar dat klinkt ook als meer werk voor de docent. Het begin is een stukje wennen natuurlijk, want je gaat eigenlijk af van wat je misschien wel geleerd hebt ooit op de PABO. Maar ze zien gewoon dat kinderen weer die twinkeling in hun ogen krijgen. Van, oh wow juf, deze les was echt heel tof. Of van, oh, kunnen we nog doorgaan met rekenen? In plaats van, oh, moeten we weer die sommen maken? Daarin merk je wel echt een verschil. En dat geeft leerkrachten energie. Mensen die voor het onderwijs kiezen, dat zijn vaak gepassioneerde mensen. Mensen die kinderen wat mee willen geven, wat willen leren. En ja, dat krijgen ze hier wel weer voor terug. Marieke, is dat nou de toekomst, hè? Dat individuele en vooral die buitenlessen? Ja, Westdorpen is er eigenlijk wel van overtuigd dat dat inderdaad de toekomst is. Dat het werkt bij de kinderen en dat dus ook bijvoorbeeld leerkrachten er meer aan hebben. Want als ze enthousiaste en betrokken leerlingen voor hun neus hebben, dan houden ze het werk ook langer vol. En dat is natuurlijk hartstikke belangrijk met dat oplopende lerarentekort. Volgend jaar krijgt Westdorpen een nieuw gebouw. Dat moet het duurzaamste gebouw worden van de Benelux. Zo. En ze hopen dan, als het gebouw af is, dat Zeeuwse scholen bij hun komen kijken naar dat gebouw, maar zeker ook naar die nieuwe onderwijsmethode. Marieke Kerklaan, dank je wel. Als we minder arbeidsmigranten willen, moeten we Zeeuwen die nu nog thuis zitten aan het werk krijgen. Dat was de boodschap van gedeputeerde Joannes de Bat aan minister Eddy van Heijem van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, die vandaag in Zeeland was. Zijn kabinet wil minder arbeidsmigranten en dus moet er een andere oplossing komen voor het personeelstekort in Zeeland.
Ik denk dat we ons niet rijk moeten rekenen dat de arbeidsmigranten in de toekomst al onze problemen zullen gaan komen oplossen. Dat houdt ook een keer op. Dus we zullen ook echt moeten nadenken over hoe we binnen bedrijven andere oplossingen vinden. Zoals productiever worden, meer uren werken binnen een bedrijf. Dus van kleine deeltijdbaantjes naar grotere deeltijdbanen. En ook de mensen die nog langs de kant zijn, maar dat zijn er ook nog duizenden hier ook in Zeeland, ook die een kans proberen te geven in die beroepen. De minister denkt dat er ook veel te winnen is door samenwerking tussen Zeeuwse bedrijven en scholen. Dus ik wil als minister ook echt kijken hoe ik dit soort initiatieven, die samenwerking kan versterken. En hoe we op die manier ook kunt helpen om die problemen van die arbeidsmarkt op te lossen. De petitie van Dierenwelzijn Zeeland voor het afschaffen van hondenbelasting in Vlissingen breidt zich nu uit naar de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten. Dierenwelzijn vindt hondenbelasting niet meer van deze tijd, want de opbrengst gaat vaak helemaal niet naar voorzieningen voor honden. En bovendien wordt er ook geen belasting geheven op bijvoorbeeld katten en paarden. Vlissingen en de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten zijn de enige gemeenten in Zeeland waar nog hondenbelasting wordt geheven. Zeeland wil de komende jaren ruim 16.000 nieuwe woningen bouwen. En daar wordt logischerwijs hard aan gewerkt. Alleen door een stikstofuitspraak van de Raad van State staan de vergunningen voor die gloednieuwe wijken nu op losse schroeven. Het zit namelijk als volgt. Door die stikstofuitspraak moeten nieuwe woonwijken met terugwerkende kracht plotseling aan een natuurvergunning komen. Dat is wel een dingetje. Er is weer een vergunning erbij. Want het betekent dat sommige gloednieuwe huizen nu illegaal zijn. Maar ja, wat nou als je net zo'n huis hebt gekocht? Moet je dan weg? Dat zou wel heel ver gaan. En je hebt als burger, ja, tenzij je zelf een woning bouwt, maar in principe koop je een woning van de gemeente of een woningcorporatie of van een ontwikkelaar. Maar als je zelf niet bouwt, hoef je zelf niet aan een vergunning te komen. Maar er is wel werk aan de winkel voor provincie Zeeland. Want je hebt niet alleen de uitdaging voor de toekomst, waar we allemaal voor staan, zoals de provincie met 16.000 woningen. Maar ook dus rechttrekken wat in het verleden niet helemaal goed is gegaan. Dus dat komt er nog weer bij. Kortom, gloednieuwe huizen moeten dus aan een vergunning komen. En daarbij zijn de provincies aan zet. Die moeten daar op hele korte termijn wel iets van gaan vinden. En daar moeten ze wel een beetje bij geholpen worden. Want het zou natuurlijk te gek zijn als in de ene provincie een heel ander handhavingsbeleid zou komen dan in de andere. Over een maand begint hij aan een immens lange wandeltocht door heel Nederland. Frank Boerenbach uit Hoek gaat in 175 dagen alle Nederlandse gemeenten langs. En dat zijn er maar liefst 342. Met zijn tocht wil hij geld ophalen voor nazorg voor mensen met kanker. Aan het einde van deze maand gaat hij met pensioen als onderwijzer op de Sint-Jozefschool in Ede. En meteen daarna begint hij aan die wandeltocht. Als het gelukt is, geef je je blad aan je buurman of je klasgenootje. En die gaat dan kijken of ze met jouw pijlentaal een opstelling kunnen maken. Het zijn de laatste dagen voor de klas voor Frank Boerenbach uit Hoek. Op 21 februari begint hij aan zijn maandenlange wandeltocht door alle Nederlandse gemeenten. Ik zeg steeds, ik sluit mijn loopbaan hier af om aan een andere loopbaan te beginnen. Ik heb 44 jaar voor de klas gestaan of in basisonderwijs gewerkt. En ja, dat is echt wel een moment, een moeilijk moment denk ik ook. Het idee voor de wandeltocht kreeg hij jaren geleden al. Nu hij zelf bijna 65 is, moest het werkelijkheid worden. Ik heb mijn vader, mijn 3 broers en mijn vrouw verloren. Aan kanker. En allemaal op een te jonge leeftijd. Ik word volgende maand 65. En degenen die ik net opnoemde, hebben allemaal die leeftijd niet bereikt. Dus ik vind ook dat als ik die leeftijd gezond en fit kan bereiken, vind ik ook dat ik dat markeren moet. Zijn tocht heeft de naam Heel Nederland gekregen, omdat hij door heel Nederland loopt. En om Nederland heler te maken, want hij zamelt met de tocht geld in voor mensen met kanker. Frank wil gemiddeld 20 kilometer per dag lopen, 175 dagen achter elkaar. Om dat vol te houden traint hij nu meerdere keren per week. Ik ben gewend om hard te lopen, dat doe ik al tientallen jaren. Maar ik merkte dat bij wandelen je toch andere spieren nodig hebt dan bij hardlopen. Dus in het begin
De eerste weken dat ik ging wandelen had ik ook echt nog wel weer spierpijn. In spieren die nooit aangesproken waren. Maar inmiddels zijn die ook getraind. Hij start in zijn eigen gemeente, in Terneuzen, en loopt via het westen van Nederland naar boven. Slapen in hotels doet hij onderweg niet. Ik reken een beetje op de goedheid van de mensen. Ik heb 173 slaapplaatsen nodig en er zijn er een kleine 100 inmiddels al geregeld. Maar er kunnen er altijd nog zo'n 70, 80 bij. Dus ja, oproep aan mensen, heb je familie ergens in Nederland wonen die mij een nachtje een bed willen geven, ja, hou ik me aanbevolen. Niet weten waar je slaapt, wie je onderweg tegenkomt en hoe je reis er precies uitziet. Spannend is het wel, maar Frank heeft er vooral veel zin in. Ja, het avontuur, ja, daar is het ook een deel om gewoon, het avontuur. Daar ben je wel van? Ja, daar ben ik wel van. Nieuwe dingen ondernemen, ja, daar ben ik wel van. Met zijn maandenlange wandeltocht hoopt Frank een ton of meer op te halen voor de nazorg voor mensen met kanker. Half augustus weten we of dat hem gelukt is. De temperaturen kwamen vandaag in Zeeland maar net boven het vriespunt uit. En dat maakte het een gure dag, zoals hier in Vlissingen. Vannacht opnieuw lichte vorst, dus een beetje oppassen met gladheid morgenochtend. Maar we zien de temperaturen de komende dagen iets omhoog gaan. Het wordt wel regenachtig. Meer nieuws uit onze provincie op onze social media kanalen. Daar maken we later vanavond de balans op van Blue Monday 2025. Want deze maandag geldt als de depressiefste dag van het jaar. Maar is dat ook zo? En tot zover deze Zeeland Nu, de eerste weer van deze werkweek. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.